Hij stier, leuk je kijken naar de korte weekhoroscoop van de Mandala. En deze week is het voor week nummer 8. En dat is van maandag 19 februari tot en met zondag 25 februari. Dan de kaarten schudt om te kijken wat deze week voor jou gaat brengen. Dan lijkt het stier alsof deze week een week is waarbij je heel erg voor je eigen gevoel gaat voelen wat jij nodig hebt. En ik heb het idee dat dat zomaar kan betekenen dat er best wel wat veranderingen kunnen gaan gebeuren. Ik heb het idee dat je namelijk bepaalde dingen wil laten bij de mensen bij wie ze horen. Hè? Dus het probleem voor een ander kan jij niet oplossen. Daar lijkt je heel erg van bewust te zijn. En laat je dan ook echt even op afstand liggen. En daarnaast lijkt je nog wat bepaalde besluiten te gaan nemen voor jezelf, omdat je heel graag een bepaalde verandering wil doorvoeren. Het lijkt eigenlijk deze week alsof je echt zoiets hebt van ik heb er genoeg van, ik ga me op mezelf richten, wat heb ik nodig en de rest kan even lekker zijn eigen ding gaan oplossen. En ik heb het idee dat dat een stukje is wat misschien al wat langer opgebouwd heeft, maar deze week toch echt gaat resulteren in dat jij besluiten gaat nemen die voor jou goed voelen en niet dat stukje dat je ergens in te lang in mee wil gaan of dat stukje dat je te veel wil proberen om ergens bij te horen. Nee, je kiest deze week voor jezelf en ik heb het idee dat dat voor jou een heel goed gevoel kan gaan geven. Dit is alweer de korte weekhoroscoop. Ik hoor natuurlijk heel graag wat je ervan gevonden hebt. En ik wens je sowieso een super fijne week.